Mag ik er even bij, Kandel? Ja. Moet er even bij. Kijk, het wordt een beetje blauwig. Zien jullie dat? Hele goede middag, lieve vrienden. Het is vandaag zondag en we leven op de 26e januari. En het is, nou ja, laat. Dat heet tegenwoordig laat, hè. En jullie wisten, ik was vannacht ook heel vroeg in de ochtend. Dus ja, nou ook in de middag, hè. Jullie weten het. 15:58. Dus ja. Ik heb ook wel weer het een en ander gedaan, boven even de was verzameld, et cetera, maar nog niet echt genoeg om een trommel te draaien, nee. Dus daar wacht ik nog even mee totdat er genoeg is, dat er bij in kan. Hé, en kan dat eens binnen, die ik net binnengelaten, niet door de tuin, nee, door de keukenraam. Ja, meneer was te belabberd en te lui om te lopen, dus dan maar door de keukenraam. Rijke die probeert Ewenand uit te dagen, wat haar helaas niet lukt. Nou ja, dat heeft ze pech. Ik ga straks lekker even lopen met Rijke. Het ziet er beter uit dan het geweest is. Het is nogal grijs, maar het wordt daar lichter. De lucht wordt daar mooier. Mag ik er even bij, Kandel? Ja. Moet er even bij. Kijk, het wordt een beetje blauwig. Zien jullie dat? Blauw er doorheen. Daar ben ik gewoon blij mee. Ik zie blauw eindelijk na zoveel dagen. Grijs en grauw. En donker. Daar word ik weer blij van. Ja, we worden weer blij, hè? Ja! Ik denk dat ik jullie ook meeneem. Ja, ik gooi jullie nog even een keer aan de lader. En ik neem enkel deze ermee en dan stukjes bij stukjes vlog ik even. En dan loop ik gewoon lekker wat verder, totdat ik zeg van we gaan weer richting huis. Ja, dat doen we. Gezellig. Ik neem niet de GoPro, die doe ik niet om jou. Ja, ik neem natuurlijk ook niet de GoPro. Ja, waarom ook niet? Laat ik deze thuis. Tenminste, als de koopprofiel is. Maar ja, ik moet wel toch nog even koffie. Ja. Even kijken. Even gelijk kijken. Zo. Gelijk aan de lader. Ja, toch? Dan begint toch altijd eerst de flikker af. En ik mol hem bijna leeg. En dan ligt hij er een 10 minuten eraan. En is hij alweer vol. Nou, weer even uitdoen. Ja, de camera gaat gelijk ook aan, zodat je kunt filmen. Nou, ik wil niet filmen, maar moet uitblijven. Nou, dan gooi je licht knippert. Nou, laat me lekker knipperen totdat hij niet meer knippert. En dan moet ik even zien waar ik dat tuig heb gelaten. Dat weet ik ook al niet eens meer. Ik heb het opgeruimd. Ah! Ik heb het ergens neergelegen. Ik weet even niet waar. Misschien de kapstok, hoor, dat ik het daar... Nee, dat vond ik niet veilig. Is het zo? Nou ja, ik vind hem strak. Jee! Ja, zo over praten. Doe ik niet. Ze gooit er konijnenoor op de grond. Daar zit ze aan te knagen. Maar ja, nou is hij op de grond en ik pak hem echt niet op. Nee, dan pak ze er touw en dan gaat ze daarmee stoeien. Ook altijd leuk. Ja! Ook altijd leuk. Hè? Ook leuk, hè? Kijk, daar legt hij. Hier. Deze moet je pakken. Doe dan. Pakken. Pakken. Goed zo. Ja, pakken dan. Nee. Die moet je pakken. Hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Die moet je pakken. Hier. Pakken. Pakken.
pak er dan. Ja, pak er. Goed zo. Goed zo. Grote meid. Grote meid. Ja, grote meid. Nee, niet bijten. Ga dan maar mee bijten. Maar niet in mij. Dat geen kluif. Niet voor jou. Nee. En dus, nou ja, oké, lieve vrienden. Wij gaan gewoon straks even lopen. Ja, ik zal het ding maar even opzoeken. Ik weet het echt even niet waar ik hem gelaten heb. Niet ver weg, dat weet ik wel. Maar ja, dat komt goed. Ik zal hem eventjes opzoeken waar hij in moet. Ja, toch? Ja. Nou, tot later. Thank you.
Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Rijka die is moe. Ik ook hoor. Ja, we hebben een heel eind gelopen, zoals jullie allicht wel weten. Laatste stuk heb ik hem dus uitgezet, want de rest hoeven jullie niet te weten. Ook ben ik even bij Sandra binnen geweest, bij Cerelo. Dus ja, ook dat heb ik heel even gedaan. Geen koffie gehad, niks, nee, gewoon heel even. Ik heb Rijka net wat lekkers gegeven in dat ding waar die groene hoedjes op zitten. Maar de dame is uitgeteld. Laat hem gewoon staan. Maar dat deed ze gisteren ook al. Ja, interesseerde er niks. Ik dacht, nou ja, chef, je wilt toch wat lekkers? Het ruikt toch lekker? Nu nee, hoor. Maar in ieder geval, we zijn thuis. En daar staat dus nou ook wat op. Dus we zullen beleven. De tweede keer dat ik hem dus lopend mee heb genomen, ik had nou een andere route, is toch weer wat anders, ja. Ja, wat ik normaal met de booster ook doe, dat gaat nog sneller. Ik doe dit dus ook snel, want ik kreeg al ook een kleur met klachten. Er waren mensen, hele lieve vriendin ook, van mij, mijn surrogaat, mijn Facebook zusjes dat, die zei al, ik hoor je wel praten. Dat was toen hier met koken. Ik zie je wel praten, maar ik hoor je niet. De muziek staat hard. Ja, maar ho, ik had dat versneld af laten spelen. Want dan zit je een uur te kijken naar hoe ik zit te koken. Nou, dat moet je dus sneller laten doen, want anders verveelt het jullie van. Nou, ja, hè, dat gaat veel te langzaam dan. Dus ik laat het sneller gaan, dus je ziet me wel praten. Maar dat hoeven jullie niet te weten. Nee, ik kan het hier ook tegen de dieren hebben. Ja, oké, dat doe ik ook wel. Ik praat ook tegen de dieren. Ga nou even weg, weet je wel, op die manier. Anders zitten ze, komen ze met de pootjes op mijn benen. Nou, dat wil ik niet hebben. Dus, maar in ieder geval, als ik aan het koken ben, ja, en ik vlog dat, laat ik dat versneld afdraaien. Dus dan hoor je me niet praten. Je ziet me wel praten, maar je hoort me niet. Dus ik de muziek harder en mijn geluid zet ik uit. Dat doe ik net zo als met de GoPro. Dat doe ik net zo. Laat ik het versneld afgaan. Praat ik, dat hoor je niet. Nee, en trouwens, hij zit in een huisje. Dus dat klinkt sowieso al gedempt. Dus dan haal ik gewoon weer weg dat geluid. Tenminste, dat mute ik. Ja, en dan zet ik een muziek eronder. Veel leuker allemaal, toch? Ja. Het is handenvol werk voor de een en voor de ander niet. De ander die doet het zo en die heeft het allemaal zo voor elkaar. Er zit er eentje te miauwen, Ewin, die hoort dat we thuis zijn, ja. Nou, Ewin, wou jij binnenkomen dan? Hallo, madame. Kom maar op, Ewin. Hallo, Ewin. Die loopt door, denkt ook van bij zichzelf, bekijk het even. Ik zou ook denken hoor, schat. Ja, ik ga koffie maken, lieve vrienden. En ik ben moe van lopen. Dus ik ga even van een bakje koffie genieten. Televisie staat even, het geluid weer harder. Computer aan. En dan zal ik weer even het vervolg van vandaag, geloof ik. Nou, ik moet in ieder geval nog een vervolg van een ander filmpje doen, waar ik ook al de GoPro lopend mee had. En dan wordt het anders te lang. Dus vervolg moet ik ook nog in elkaar zetten. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ervan en tot later. Ja, lieve vrienden, ik zie er niet uit, want ik heb mijn capuchon op gehad. Want het is hier echt, gaan we lekker weer. Regen, tot en met, maar ik ben ook weer blij. Ja, ik ben zodanig afgevallen dat ik kon een hele dure broek aan. Even over mijn kleren. Het is eigenlijk een skibroek, maar ook waterdicht. Ik heb hem ooit gekocht. Was heel duur bij een wintersportzaak. Ik paste hem niet meer. Maar nu, tot op één dingetje na. En dat was enkel de rits. Nou, ik heb mijn kleren eronder en mijn vest erover en een jas erover. Dus dat ziet niemand. Maar mijn twee knopen kreeg ik wel dicht, dus ik ben zodanig afgevallen
dat het, nou, het scheelt zo'n stuk wat ik afgevallen ben voor die knopen. Want het was zo, en dat ik hem niet dicht, ik kon hem ook niet over mijn kont heen krijgen, dus dat er gaat. En nu dus wel, en ik kon de twee knopen dicht krijgen. Dus voilà! Ja, blij, blij, blij. Dus die heb ik aangehad met dat rot weer. En Rijka, ja, die is nou ook nat. Dus die moet eerst even opdrogen. Ik heb de computer al afgesloten. Ik heb de televisie al uitgedaan. Zometeen naar bed. Want ik ben bergaf. Ik heb pijn in mijn rug en pijn in mijn rechterknie. Ja, ouderdom komt met gebreken, jongens. Voor de jeugdigen onder ons. Hou er rekening mee. Want ouderdom komt met gebreken. Ja, hou er rekening mee, hoor. Echt wel. Wat gaan we doen? Loetjes. Loetjes. Peekaboo. Hi. Stel eens een nacht deze. Twee dames. Hé? Peekaboo. Geen joegen. Nee. Maar we gaan straks, als jij er ook bent, naar bedje toe. Ja. Morgen komt Rebecca weer. Als ze tenminste niet afbelt, want ze is ziek weggegaan. Dus ja, tenminste knallende hoofdpijn. En dat had ze al een paar dagen, zei ze. Dus ja, het kan best wezen dat ze nog zieker wordt. Dat weet je maar nooit. Hè? Dus ja, ik ga de boelen niet op afsluiten. En ik wens jullie allemaal wel rusten. Het is nu 2:10. Eindelijk is het wat meer op tijd. Niet zo achterlijk laat dat het 3:30 is of zo. Nee. Eigenlijk een beetje meer een normale tijd. Eigenlijk moet het nog eerder, maar ja. Dat red ik toch niet op, want daar ben ik de mens niet naar. Nee, en als ik hulp kan bieden bij iemand die hulp nodig heeft, dan mag ik dat graag doen. Ja, daar ben ik voor de wereld gezet om een ander te helpen. Maar in ieder geval, lieve vrienden, wel rustig, slaap lekker met de mooiste dromen die je maar wensen kan. En ik zou zeggen, tot morgen, lieve mensen en lieve vrienden. Geniet van alles, geniet van je dromen. Degene die morgen werken moeten, werk ze. Voor de rest die niet werken moeten, nou ja, geniet van je dag. Voor de zieken, genees voorspoedig, genees snel. En voor degene die hun dierbare zijn verloren, gecondoleerd en heel veel sterkte, licht en kracht in deze donkere dagen. Dat is het enige wat ik nu wens kan. En ik brand momenteel toch al iedere dag een kaars. Ook elektrische kaars heb ik aan. Er staat er hier ook eentje. Dus die, nou die heb ik ook vandaag gebrand. Op tafel heb ik ze aangehad. Hier al bij Arwen en bij Frodo heb ik er eentje aangehad. Daar staat een elektrische weer aan. Daar staan twee elektrische aan. En dan heb ik, wat hier op het blad staat, ook aangehad. Die, daar zit er een in. Die en die. En morgen wordt alles weer vervangen voor een nieuwe. En dan, ja. Dat wordt morgen weer gedaan, simpel. Ja, en hier ook deze, die staat sowieso iedere dag en 's avonds te branden. Doe ik iedere keer nieuwe erin. En dat is gewoon voor iedereen. Ja, voor iedereen, voor mijn mannetje, voor mijn schoonmoeder, voor mijn schoonvader. Voor mijn diertjes, voor alle andere dierbaren die mij voor zijn gegaan, mijn ouders, mijn pleegbroer. Nou ja, het hoekje hangt er vol, dus ja. Allemaal voor hen en voor vele meer. Ja, ook zijn er mensen bij waar ik geen foto van heb. Die ik dus ook niet neer kan hangen, maar ze zitten wel in mijn gedachten. En in mijn hart, zeker te weten. Maar oké, ik zou zeggen... Tot morgen.